om een lang verhaal kort te maken. We zouden bij ons in het café in Tuk zouden wij Armand krijgen, bekend van Ben ik te min. Er stond in zijn contract, hij wou een afsluitbare kleedkamer met thee en blow. Nou, mijn vader vond het allemaal goed, maar hij vroeg van blow, wat is dat? Is dat een stuk koek bij de thee of zo? Nou nee pa, dan moet hij wat drugs roken of zo, hè? Ja, maar Henk, dat kan niet. Hij kan wel komen, maar dan zonder die rommel. Dus Armand gebeld en gezegd van, je kunt wel komen, maar dan zonder drugs, wel. Toen zei Armand, no blow, no show. Nou ja, er waren allerlei fans uit de kar, vond het jammer. En een van de fans, Volker Munsterman, die bezit een boerderij. Toen zeg ik tegen hem, kan het dan niet bij jou de boerderij? Ja, dat wordt ook een beetje moeilijk met de koeien. Nou ja, fijn, toen hadden we zo'n plan gecreëerd om een tent op zijn land neer te zetten. Met nog wat regionale bands erbij en Armand. En zo is het uiteindelijk ontstaan. De buurman van Volker, zijn naam is Dick Woets. En die hebben dus het festival geopend. Vandaar ook de naam Dickie Woodstock Festival. En ja, dat is wel grappig. Nou, voor de 21ste keer. Elk jaar ga ik nog trouw naar Dick Woets toe. Die woont altijd nog op de baas. En die breng ik altijd nog een vrijkaartje. Vindt hij ook hartstikke leuk. En die komt ook elk jaar nog trouw langs. Het is natuurlijk maandenlang voorbereiding. Maar het geeft natuurlijk wel een goed gevoel dat het alles zo goed verloopt. En zoveel mensen die zo blij zijn en tevredenheid. Ja, dat geeft gewoon eigenlijk de kick om Woodstock te gaan organiseren. Ja, ze komen echt overal weg. Ja, het ligt natuurlijk ook wel wat je programmeert. Maar daarnaast komen er ook mensen die hier vroeger gewoond hebben en die elders in het land wonen. Die zeggen, ja, niks meer te maken. We gaan een vakantie plannen, maar we gaan elk jaar naar Dickie Woodstock. De Zwarte Cross, dat kun je wel eigenlijk een beetje vergelijken als Dickie Woodstock. Dickie Woodstock die is ook eigenlijk altijd zo begonnen met een aantal tenten, vermakelijkheden voor jong en oud, voor de hardrockers, voor de feestvierders en ook wat vermakelijkheden op het veld. En ja, zo zijn ook de Zwarte Cross eigenlijk ontstaan. Alleen dat die zijn groter gegroeid. Maar nee, we houden het hier toch op deze locatie dat we het nog lekker kunnen overzien met onze 80 geweldige vrijwilligers.